Go! Kijk. Misschien dit wat ze goed is, als je ook kan zelf wegstukken van die lekker hoog gaan. En dan krijg je die actie met die vlag. Kijk. Want het is een draai uit. Nee, koop je niet lachen. Maar ik kan het niet maken. Nee. Ja, wat Kijk, zie. Hij gaat ook dan vanaf. Easy love, my selector. Ja, goed, ik ga het Ja, wir bringen es auch gleich. Diese Maschine.